Als het op deze snelheid door blijft gaan, ik heb in een week tijd, nu zitten er al 25 dieren, dus dan kan het weer heel ernstig gaan worden. Dit is hoe het een bist met vogelgriep eruit zocht. Het wie een skofke restig bij vogelopvang de Vogelpits in Moddergot, maar de vogelziekte slaat weer ta. Nou, kijk, op dit moment hebben we dus nu een stuk of 25 vogels gehad. Waaronder dus de gouden gans, de kleine rietgans, buizerd. We hebben een kieviet nu opgestuurd voor onderzoek, meeuwen, brandganzen. Dat zijn op het moment de dieren die nu op het moment veel voorkomen. Een soort vogels hoe lip je de griep net. Het verspreidt in hut en dat net alleen de groene vogels. Nou, we zijn hier nu dus bij Anjem, waar we dus de brandganzen zien. Die s'avonds in principe dus wegvliegen en verzwakt eigenlijk zoals sommige zijn. Bij mensen in de tuin terechtkomen, waardoor je dus besmetting gaat krijgen voor mensen die dus hobbykippen hebben. Katten bij boerderijen die hebben natuurlijk vrij snel een kadaver die ze vinden. Zelfs een kat kan ermee besmet raken, waardoor je dus ook eigenlijk besmetting in de boerderij kan krijgen. Met alle gevolgen van dien? Ja, voor de boeren sowieso natuurlijk. Rinaldo is een grutte bistefreun. Het giet hem dan echt net in de koude kleren zitten. Kijk, ik ben natuurlijk vrijwilliger hier ook bij de vogelopvang. Wij proberen natuurlijk dieren te genezen, zorgen dat ze de natuur in kunnen. Ja, en nu moet je eigenlijk zorgen door euthanasie de dieren uit het leed te halen. Maar ja, daar doe je het eigenlijk niet voor.